Du hast al zoveel jaren dienen. En op les is het wel leuk geweest. En dan mag ik eens even wat doordingen van. En 40 jaar zelfstandig, je zegt 40 jaar altijd werken. Herenkapper Egbert Bonnema van Hudde Griep gaat met pensioen. Op 17-jarige leeftijd begon Bonnema aan de kappersopleiding. En nu, 50 jaar later, knipt er deze week voor het laatst. In al die jaren had Bonnema 115.000 manlui over de vlier gaan. En het contact met al die beziekers zal hij missen. Ja, toch wel. Ik denk ik wel mijn klanten steeds maar. Ja, die heeft altijd geknipt. Die heeft altijd vertrouwen in die jongen. Dus ik denk dat dat wel dat stukje wel missen kon. Maar het is natuurlijk, ik zei, het laatste hier werk ik alleen, want ik heb altijd een assistente. En die is stoppen voor hier oktober. Nou ja, en vanaf die tijd weer gewoon heel druk. En dan zei ze de les van, hé jongens, het is leuk geweest. Want meestal ben je aan het opbouwen, maar dit weer een tropen hier. De klanten van Egbert Bonnema binnen nog ziekende naar een oren herenkapper. Fouke Dijkstra, die al zo'n 30 jaar bij Bonnema komt, reist het Hielendal vanuit Wommels. Hij je al een oorplakje vond voor een kapper? Ik heb er niks van, nee. Ik weet net waar ik heen moet. Dat maakt een ziekje. Vind je het een beetje spietig? Ja, vanzelf werd het spittig. Ik bedoel, dit wie mijn plakje. Ja, de allerlaatste keer. Slimme zaak is dat even zo goed, maar we weten nog totaal niet meer. We weten maar het hele dorp is in ons stuur. Alles werd een grote bende. Het hier in de waar, jongen, als er niet iedereen, maar hier in de waarom. Hij heeft geen kapper meer. Een mannenkapper hebben we hier helemaal niet meer. En vandaar dat jou iets in boekjes scholen willen? Ja, zeker. Ik schreef inderdaad wat is in boekjes, een afscheidsboekje. En wat schroeven jou, had ik mij vreetje maar in het boekje? Ja, dat we missen zullen. En dat wij nog net meer weten waar we heen moeten. Want wij moeten heen. Dat is een groot raadsel voor u al hier. Egbert Bonnema had genoten van zijn werk, maar zucht ook uit naar zijn pensioen. Nou, ik wil eigenlijk zo weer een beetje wat meer in de gitaar, steeds maar dat we weer even wat spelen. Dat vind ik altijd wel weer even leuk. En even andere dingen weer ophalen. Nou, misschien even wat dingen aan het huis doen. Even, ja, gewoon de tuin even. Lekker even je eigen ding.